Dit op Stefan kan nie maandag op Durban wees nie. Hoekom nie? Want ek dood nie. Ja, weet jy. Ek het nog nou 'n video gehad van die eerste keer, so kom ons neem die laaste enetjie ook so 'n stukkie af. Ja. Ja, middag mense. Ja. Ek wil almal televisie tyd kry. Die braai die kantoor begin met so braai. Dan is daar die braai nog by man. Hè? Braai nog by. Nee, nie braai nie broers nie. My aandeel in die kantoor het ek aangekom het ons so begin braai gehad, die sek. En nou het ons 'n afsluitingsbraai. Dit gaan die twee braai wat ons ooit by die kantoor gehad het. Was jy verkeerd om braai? Ja, nie heeltemal so nie. Wat jy sê vir die brassertjies? Ja, tot het begin, ek het wat net hier gewees het ons by die ou kantoor gebraai, by die kantoor. Nou is ek weer net ek op pad weg en nou brand ek. Nee, hy wys my gelukkig by die ding moes kry. Is dit? Henry, wat is dat? Nou ek werk. Ja, kom ek lank op en doen. Ek wil lank op en sien my hele ek soek my geld. Met die bril al. Volg introductie. Wel, oké, wat is dan nog goed? Ik wil enthousiast doen. Ja. Ja, kom, Barry, fucking Barry. Ik Jullie game zo. Ik vrouw se vanaand sien man. My vriend is Henry. Okay. Ek wil los op die werk. Delete report pos. Zeg ook mij. Ja. Waar is die gebel nou? By die kantoor. Werk tot hoe laat? Hier. En dan? Ek sal nog sien wat gebeur, want sy wil nou net môre by pas wees. Sy wil hom toe gaan nie. Ek moet vies en my vrou genoem. Dit is fyn. Wat is klaar? Jy moet? Ik moet ook een Jol Sena. Ons moet een video gemaakt met ons gedraaid al die dingen. Ooit jy nou weer 'n video ja. Ja. Nee, dat is wel actually man. Ja. Hier laat hij. Laat hij die. Hey. Waarom ik het voor hier? Ik heb een burger gaan krijgen. Jy moet niks vir die nader 'n paar goed uitgekom het later. Nee man. Je kan niet meer in beeld zien hoor. Je moet hier niet eens kijken. Je moet zo in beeld kan komen, ja. André. Hoe weet jy? Wat er einde van hebben dat Hoe weet jy ons is in beelde nie so kyk? Ja, ik heb hem opgesteld. We zijn gewerkt dat er niks toe maakt. Ja. Wat er einde. Laat niks van op. Ja. We hebben nou niks in die grond. Oh, dat moet er gaan slaan. Ik begrijp dat ik dit zo bliksem aan. Helemaal nog wat toe. Ik kan niet kantoor met een kindpijler. Ja, maar met Jullie hier komt, toe kan Ja, toegemaak is hy aankom. Ja, dit dankie ja. Hoeveel kans het jy nog op hierdie kantoor Wat te is die gemene dele? Ja, gemene dele ja. Allemaal op ik blij daar, ik vind het probleem blij daar. Ja. Ik raak er uit edit. Dat denk ik wel echt moet zijn. Hey, jy gaan nou jou werk asseblief net. Wie daai kantoor toemaak. Ja, jy. Anders is het een keer permanente inparking. Dat is precies wat ik van Genie kantoor. Dat is wat ik maar keer toe, weet je wie is Weet Weet ons wie die echte gemene dele? Ja. Die grootste gemene dele. Ja. Ik is misschien niet kleinste gemene dele. Maar ek kon er uitgebrand. Nee, ek wil net die bootjie bietjie goed gee. Ik moet net die datum opzetten. Dit is die 7de Mei 2010. van die sokkerjaar. Ja.
Weet je waarom ze... Wie kunt doen ze bij het opvang niet? Vorige movie is ook die klank gehad. Oh, ik heb nog vlak bij dat ja. Sad movie geweest. Pieter, ik kan het, dus je dat bij die kan te brengen. Ja, dat kan ik niet hoor. Hij is niet bij rook niet. Ja, dan moet ik niet aan op te staan. Ja. Hoe betaal je ze bij vandaag? Right, dat doe. Dan moet je die gewoon niet pakken. Ja, doe maar. Ik kan het brood nog eens. Nee. Ja. Nee. Makkelijk. Ja, die is toets, ja. Die gaan weer. Ja, oké. Wat kun je die baard maken? Nee, fuck. Ik weet niet, ik kom er nooit zo. Of focus is. Hey! Man, Hij is mooi. Hij is mooi. dan gaan we ook naar een takeaway van, ja. Ja, nee. Kijk, ons in de bakje in van. Kom. Ja, ik zal, als jullie mij 10 keer mee, ik weet nog niet of het vanavond al gaan delen. Dat is toch goed, oké. Ik heb niet al met de golf die hele moeraad rijdt. Ja, dat is meer. Dat is gewoon terug. Golf niet het probleem niet, hij is hoog gepeild uit het probleem. Nee, maar... Ja, De golf Norris. Je mag met die quad afrollen, dan stop ik alweer en dan die quad af. Nou, het zo, maar... Ik kan niet... Er is een cement daar af. Ja. En als je door een hek gaat, Ja. dan moet je niet in die sporen, dan moet je zo half... Weet je weer. Die rechterkant daar. Ja, die boer in. Boerie en spoor rijden. Ja. Dat is fijn. Dus die kans op vastvallen is nog steeds daar. Je moet net groeien, super zo. Die kans is altijd al, maar ik bedoel... Nee, het is... Erg. Je gaat misschien net bijna uitspelen. Maar waarvan ik bang ben is... Jylland, wordt gebruikt met chopsticks. Chopsticks, ik moest die teppanyaki. Ja, teppanyaki geëerd af. Kijk, dat is gewoon een size. Ik heb nog nooit bij twee lemons op die. Nou, van 10 jaar. Vrij veel tijd. Wat noem je dit? Teppanyaki. Teppanyaki. Ja. Je hebt gewoon bijna al bij die Chinese plek. Imperial Kitchen. Ik weet eigenlijk niet meer waar ik ook niet meer. Ja, je hebt twee lepels. Tussen de lepels daar. Onze lijklepels. Kiplepels. Voor de lijn En een zakje kip. Of franse. Ja. Dat is een soplepel. Ja. Ik kan jullie het Turkije daarna dat ons daar één keer. Dus gaan hier ons uitkijken, wij krijgen drinken soms medailles. Lekker ja. Ja, dat is maar wel, Max. Het is cheap. Het is lekker. Ik heb nog een goede kom gehad, dat in mijn schoen. Ik zie nou die foto's. Gaat in mijn schoen. Niet eens. Oh, ik heb er iets. Ja, voor die verlaten we Breng die voor ons daar spijk met die samenkomst. Nou, als je ja, nog lang niet gehad. Ja, dat is wel goed, dus net steeds weer niet. Ik heb geweet steeds van te drukken. Ik ken je loopje van vandaag af. Opgesteld. Dus hier is die muziek op. Praten van die video, dan zie ik keer wat ik jou zie hier drukken. Maar ik was nog op die preek geweest op mijn volume. Wie? Ja, Frank. Wat? Maar dat was al mij uit de video. Ja. Ik was hier uit hier af. Dat is hier stop geweest. Spoed was daar geweest. Ik ben bij mijn voet eerst geweest. Ja. Maar helemaal niet zo. Ik heb gewoon een yoga kijken. Op het yoga. Ja, hij tot die hij bedaalt stop niet zo. Ja. En hij kan op tijd doen. En wil je aan doen, als we die bak op iets druk. Nee. Dan kan ik mijn tongje daarin doen. Ja. En hij gap. Zo groot gap is. Dan gaan we bij jou kijken. Maar dan denk ik dat eet bij jou. Of een verder eet niet. En op een foto door die. Want ik weet hoe kan dat niet. Wel, als ik moet mijn kaart van je nemen. Alleen gezegd. Maar 5 minuten lang dan.
Nee, ek weet, maar ek moet weer uit vanaand, dan kan ons daar so kyk. Lekker tot sien. Twitchy. That's much. Jy moet sê, twitch in my oor. Nou jy. Niet voor mij eraf. Nou, weer man proef. Ja, Man proef. Iemand verbruikt. Ja. Want dan zeg ik, die gaan nog goed zeer gemaakt. Ja, maar hooplik is vanaand sien of ek, alhoewel, ek het nog nie die doring raak. Sien wat ek maar hier toe is. De woordlepel. Hang eens af. Ja. En je loopt terug. Daarom is het ook een beetje Oké. Dan ga je video afzetten. Dan moest je water zo. Ja, nee, zeker. Allemaal probeer te doen. Zou ik iets willen zeggen? Is het lekker geweest bij ons naar week? Of dat het enjoy? Dank je, Hannes. Dat het goed gaat. Ja, het berg was lekker terwijl ik flower. Ja. Maar Vrijburg was lekkerder. Messaging was lekkerder.